Ben de klever, jongens? Ja! Oké, ik lees voor en je hebt even dat we alles ik ga, oké? Oh ja, dat zat het in de kont. Margarine, boeter. Ja. 1 aai. Ja. Racine. Ja. En appels. Goeie, een naaie dij. En naar je vlag. Een naaie vlag. Joet, gaan we een appeltaart meidje. Maar appels uit. De theatertuin. Uit de theatertuin. Ik had een netje. Daar kan ze in. Je zit Wespen eronder, ja. Ja, denk maar wesp. Er zit een wesp onder. Tja, doe jij maar in, Jara. Dat is één. Ik denk dat we wel 8 appels dan kunnen, want ik ben net super groot, hè? Ja. Draaien. Fjouwen. Ja. Zij. Zo. Wat dan hier, haar? Ja. Oh. Is dat net een andere appelsoort? Like shit. Die is wel cute. Die doen we als versiering erop. Zullen we dat doen? Ja. Doen we nog eerst een grutten van erin. En dan liet ze naast hier. Ja, maar ik nog wel een liedje nacht plukken. Nou, dan gaan we naar Hoester. Dan kan Iliaan even op bed. Die mag nog even de fles, dan kan hij aan sliepen. En dan gaan we dus een lekkere theatertuin appeltaart meidje. Hey, weer meer. Dit op. Het haast voor zaken. Deze bal waar je die is van Google die zaken weg. Oh. Stel dat hij daar een bal had. Ja, dus die brengt zijn weer waarom. Ja. Ik ben weer maar kwijt. Weer een man kwijt. Ik hoop, als hij er is, dat hij dan nog net lekker is. Waarom Jan? Nou, zet hem op. En Aardse hoera! Als ik met de oren. Nou, Oh nee. dat er het. Nee. Je moet maar even een stukje appel erbij. Oh nee. Doei! Zo, even een lekker bakje koffie met Ilse en dan nou toch echt een appeltaart, meidje. Ik zal even zaken en jaren op zitje. Boek aan de kant, joh. Toe, vast. Vast. En aan de kant. Yes. En Ilse wil Jonek maar een stukje, dus ik daar Jonek een stukje brengen. Als er slaagt. Hoi! Oh, ze ben in de hoes. Ja. Begin appeltaart, meidje. Ben de klever, jongens? Ja! Oké, ik lees voor en je hebt even dat we alles ik ga, oké? Oh ja, dat zat het in de kont. Margarine, boeter. Ja. 1 aai. Ja. Racine. Ja. Is dit misschien? Ja. Suiker. Dat hebben we nog net. Suiker, wat zit Dus hier? hoe dus die pakken, dus dit op slagroom. Kaneel. Ja. En appels. Ja. En de slagroom, ik dacht dat is wel lekker van de roe heen. Dus die mag wel eens lezen, maar met eerst taartkleer. Ja. Maar het is als je hem wat erop stiert, hè? Zullen we eens lezen? Ja. Wel de rozijnen in warm water en dep ze droog. Wel even verder. Plaats het rooster iets onder het midden van de oven en verwarm de oven voor. Ja. Druk daar maar. Druk maar. Nog een beetje. Meer. Dan moet dat erop te zien zit. Oké. Je maakt dan nog heel veel voorbereidingen aan, dus dan kan die mooi warm worden. Ja. Vet de springvorm in met boter. Wat is die vet? Dan was het een soort van pannenblanc. Nee, die is vorm. Ja, met die man. Doe ik vet zeker mee, wanneer? Kneed met de mixer of met de hand de boter. Maar is wel even in lietse stukjes. En dan staan hierin. Echt heel lief of wel? Dat is al iets mogelijk, dan kan het kneten wat makkelijker, ja. Kijk, de restjes. Ja, kom erop. Best wel een beetje droog.
Lijkt het wel een cadeautje, hè? Ik wil hem ook een vriend nog mama. Zo? Tja. Is Kan dat je hier nog een beetje lezen? Dan droeg je ze nog een beetje. Ja. Goed zo, jongen. Top. Ja. Mike krijgt wat in. Mike kan maar mijn hand. Nou, snijd Jara en dan stoet erin. Is dat een goede deal? Ja. En Mike dan ik met mijn hand mixen. Ja, ze moet eerst de handjes wasje dan, want die heeft dan net wassen, hè? Kijk nou. Doe ik net. Oh. Nou, handjes wasje. Kijk dan maar of dat we snijden. Lekker. Kijk dan ook. Ja, snij met rostbrood, hè? Ja. Few moments later. Ja? Kloppen. Much later. Oh, mijn heel gewoon is hier. Zal ik het een beetje zo? Dit is lekker, Hilda. Weet je, het lekker taart, man. En ik een nieuw werkwoord Ja, ik vind Hilda ook wel lekker appeltaart. Had ze dat al zongen? Jawel, ik vind het wel lekker. Goed zo, jongens. Ik doe hem er wel niet, want de oven is heet natuurlijk. Zet ik dat maar even aan? Maar je handen even nog één keer wat. We hebben al vaak de handen lossen dan, hè? Doe ik hem erin. Jotje! Ik get erin. Ja, mijn hand. Maaike van. Ja, doe maar staan wel op de minuten zetten. Daar gaat het. Ja, dan maak ik dan. Kom maar zakken. Want op 60 minuten. Dan maak ik wel Maar er 6-0 staan, maar het is heel vaak. Je kan met die, dan wij wat sneller. Draai die maar heel vaak. Rondjes, oh ja, rondjes, heel volle. 30. Oh, bijna. Oh, beetje waarom. Ja, oh, hier verder. Oh, nee, verder. Oh, ja! Ja. Ja, 60 minuten. Nou, ja, dan eerder. Doe eens ongeveer 6 uur ophellen, dus. Hier is 4 en een klik. Dus we zien hoe het er ongeveer wordt. Ja. Ja. Nou, daar gaat er. Ik zal de bril even oprijden en de jeugd die goed krijgt even in de chill. En dan maar we alleen nog even de slagrem klapje, maar dat kan naast. Ik zal al wasje en onthemmel in. 2 very boring minutes later. Ben netjes. Dus ik nog even de voetbalpakjes van Broeksterwouden opvouwen, want ik weer de was ben. Dus die zit ik nog even opvouwen en dan, nou ja, als je op de taart slacht, ben bereid. Ik krijg het wel spannend. Hoop je dat het goed gaat. 5 minutes later. Nog anders gaan we even kleren, denk ik. Oké. Doe maar eens. Doe naar de... Nou, even shit. Dat is wel goed, hè? Ja. Nou, je hebt dan Tja, een dat- oorklokje. Ik was net aangeklapt. Dat is wel leuk. En dat doet iedereen. Zo. Nu maar het oppieten. Het is lekker. Lekker? Ja. Nou, dan slag je hem in de koelkast. Kan dat heel lekker koud worden. En als de taart dan kleert, kan dat erop. Ik denk wel heet, ja? Ja, maar hier. Voorzichtig, de binnenkant is heet. Wow. Oeh, dat ziet er wel goed uit. Ja. Nou, dan gaat het er weer uit. Dit, denk ik. Maar je Ja. jongen. Tja, daar gaat het. Ja, maar het zit dan... Oh, je moet nog Dit even... maar. nou, doe best wel schip, maar je zaak had nog wat slagerjam om mollen. Wel lekker, maar... Onder. Onder. IT. Hoe mijn best is, je. Ik zeg niks dat ik niet dood dat. Wat doe je nou? Oh, nee toch. Ik zal even met eten bezig en dan hopen we dat de taart slagen, jongen. Oeh, zaken. Was toen nog versierd? Ja. Nee, lees hem maar. Stokjes. Minder niks, lees het maar op. Voor de sier is dat wel mooi, toch? Maar dat eten we net op. Een beetje voor de sier, hè? Oh, wat mooi. Nou, ik hem lekker opeten. Kom maar in een pandje. Alsjeblieft. Ik ben nog vark aan. Oeh, ja. Ga je. Gaat uit, ik Dank pak. je. Ja, oké.
stuk valkeur. Nou, een grutte. Grutstek. Grutstek, maar dit is het grutste. Nou, dan maak die haar. Nou, net zaken. Ja. Nee. Ik moet ik delen, hè, met je. Nou, net delen. Holy, dit is niet. Ja. Holy. Gaan we er een slag hebben bij jongens? Nee. Zaken? Nee. Nee? Nee. Ik net een min. Ik net een min. Ja, doe maar. Ja, kunnen we ook een slag hebben? En dat zo even. Dat er niet. Hey, Nou jongens, we gaan lekker genieten van uw appeltaart met ik slag. wil een keer slagen. De hoest net hartstikke kruik. Oh, ik zei, ik ga nog net. Oh, Doe zei het, ik gewoon net. sta? Ja, dat zei ik net. Nou ja, in ieder geval, wat ik zeg is hoe. We gaan lekker een stukje appeltaart, die we lekker van genieten. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net het chill te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, komt er naar het zitslag! Hey hoi!